Hoe komt het dat ik over heel veel dingen totaal anders denk? Vaak zelfs het tegenovergestelde van wat je overal hoort. Heel simpel, ik laat me niet zomaar beïnvloeden door wat anderen zeggen. Iedereen heeft zijn eigen hersenen gekregen. Dat betekent dat je zelfstandig kan onderzoeken of wat mensen zeggen ook is wat ze doen. Zo kom je er bijvoorbeeld achter dat mensen er belang bij hebben om je met valse informatie te beïnvloeden. Je denkt van jezelf natuurlijk dat je eerlijk, sociaal en rechtvaardig bent. Je vindt dat je kritisch bent en een goed oordeel kunt vellen. Je vertrouwt op je netwerk, mensen die van je houden, vrienden en kennissen waar zij weer waarde aan hechten. Op school heb je geleerd dat de bronnen die zij aanleveren goed zijn. Waarom zal je dan twijfelen aan wat ze tegen je zeggen? Bovendien word je continu gebombardeerd door informatie. Je kan dus ook vaak niet anders dan oordelen op basis van vooroordelen en wat mensen je vertellen. Erg gevaarlijk, want je wordt dan kwetsbaar voor bedrog. Ik zal een aantal voorbeelden geven. De Wall Street Journal zet de PewDiePie als grootste YouTuber neer als jodenhatende nazi. Nieuwsartikelen suggereren dat hij vindt dat alle joden dood moeten en graag hakenkruisen laat zien. In werkelijkheid heeft hij meer dan 3000 video's gemaakt en waren het grappen die uit hun context gerukt zijn. Maar dat boeit veel mensen niet, want een gerenommeerde krant heeft altijd gelijk. Ander voorbeeld, een artikel van RTL Nieuws. YouTubers boos, geen geld meer voor treitervideo's. Je leest de woorden aanstootgevend, haat, treiteren, chockeren en extremisme. Daaronder lees je wie dat doen, de Ku Klux Klan, King Alert en Rossen. Zeg eens eerlijk, wat denk je nu? Werkgevers zijn daar heel makkelijk in. Zodra zij zulke woorden bij je naam zien staan, ben je gewoon een nazi en doen ze nooit meer zaken met je. Context bestaat niet. Waar rook is vuur. Schuldig door associatie. Ander voorbeeld. Extreem linkse haters proberen misdefinitie al jaren kapot te maken door namen en andere persoonsgegevens te publiceren, met daaromheen termen als berberapen, kakkerlakken, ratten, varkens, rifapen en moslims. Vrijwel alle mensen stoppen dan meteen met nadenken en vinden dat ik een kogel in mijn kop verdien, want het staat op internet, dus is het waar. Context, het feit dat misdefinitie juist publiceerde wat zij zeggen, de waarheid, dat boeit niemand. Eens maatschrift van een miserige internethater en je bent meteen de duivel op aarde. Meestal als ik mensen wijs op het oppervlakkige en domme gedrag, dan gaan ze eerst ontkennen en daarna beginnen ze met rechtvaardigen. Onverstandig, want zo leer je niks. Vind je het niet vreemd dat je op school en op internet vooral hardgrondig hebt leren haten? Haat die zo groot is dat je iemand helemaal kapot wilt maken, dat je geweld wilt gebruiken, dat je wilt schelden, dat je ervoor wilt zorgen dat iemand nooit meer een baan krijgt? Het kan zelfs zo erg worden dat je iemand wilt killen om zijn mening, terwijl hij objectief gezien niet eens wat gedaan heeft en criminelen de dans ontspringen. Heb je dan nooit willen weten waar dat vandaan komt? Tijdens je jeugd ben je onschuldig en onbevangen. Je begrijpt nog niet hoe de wereld werkt en je bent dus afhankelijk van je leraren. Je bent nog naïef en dat gebruiken ze tegen je. Valt het je nooit op dat je alleen maar leert om te haten? Dat begint al bij pestgedrag en gaat door totdat je alle boze blanke mannen haat. Is het je nooit opgevallen dat veel dingen niet kloppen? Dat je nooit een goede verklaring krijgt waarom er zoveel nare dingen gebeuren? Dat je op school slechts een beperkt aantal bronnen krijgt en die informatie altijd hetzelfde is? Dat komt omdat je gebrainwashed wordt door de mensen die in hun jeugd dezelfde indoctrinatie moesten slikken. Elke keer word je weer bestookt met extreem veel informatie die ingewikkeld en vooral tegenstrijdig is, doordat je vanzelf het kritische denken opgeeft. Het is extreem moeilijk om uit de negatieve spiraal van haat te komen, omdat je ouders en omgeving net zo tegen je liegen als ze deden met Sinterklaas. Ik ben er wel uitgekomen, want ik zag steeds meer gaten in hun verhalen. Ik zag extreme reacties als je een andere mening hebt. Dat klopt niet. Ik zag leugens en tegenstrijdigheden. Ik zag mensen die zeiden dat ze fatsoenlijk waren, maar mij toch slecht behandelden. Ik besloot om niet meer naar ze te luisteren, maar nieuwsgierig te zijn en zelf de wereld om me heen te onderzoeken. Binnen het onderwijssysteem leer je discussies voeren met drogredenaties om dit te verbergen. Vaak hoor ik, weet je wel hoe erg het was in de oorlog? Zeker, maar dat bewijs je gelijk niet. Je hebt de oorlog niet meegemaakt. Klopt, jij ook niet. En dan nog, ook dat bewijs je gelijk niet. Maar je hebt geen respect en empathie voor de nabestaanden. Die kunnen die grappen over de oorlog zien en dan zijn ze gekwetst. Stop met die valse sentimenten. Weet je waar overlevenden en nabestaanden pas echt door gekwetst worden? Door internethelden, die iedereen een nazi noemen. Je zegt namelijk, misdefinitie is gelijk aan nazi. Dus de nazi's deden hetzelfde als wat misdefinitie doet, namelijk slechts een mening geven. Wat veel mensen niet begrijpen, is dat dat juist een strafbare holocaustontkenning is. Je vraagt je misschien af waar ik me zo druk om maak. Lekker boeiend als een aantal mensen onterecht als extremisten worden neergezet. Maar dit is een breed maatschappelijk probleem. Er zijn steeds meer groepen in de samenleving. Die zijn allemaal verdeeld. Die hebben allemaal haat, zelfs als er geen aanleiding voor is. Dat zorgt er niet alleen voor dat grote problemen niet kunnen worden opgelost, maar ook dat je op een kwade dag zelf aan de beurt bent. En daar reageren jouw vrienden dan weer extreem op. Waarom denk je anders dat oorlog en terreur steeds actueler worden?